Dat is een naaldfilter. Ja, ik zeg altijd, ik prik met schapenwol. Ik word er zo blij van, hè. Ik vind het heerlijk. Die kleuren en het uitzoeken en bezig zijn. Ja, ik kan er helemaal in verdwijnen. Ik vind schapenwol ook iets sprookjesachtigs hebben. Vooral als het gekleurd is. Nou, het is in mijn leven gekomen door mijn pleegzoon eigenlijk. En die is verstandelijk beperkt en autistisch. Ik maakte beeldjes en poppen ook van Fimo-klei. En ik had zo'n heel mooi klein babytje gemaakt. Met armpjes en beentjes. En die heeft hij er gewoon afgebroken. Niet omdat hij dacht van ik ga het stuk maken, maar dat deed hij gewoon. En toen ben ik eigenlijk antroposofische poppen gaan maken. En toen zag ik iemand schilderijen maken. En toen ben ik ook boeken uit gaan beelden. Gewoon in poppetjes en zo, weet je wel. Dat een beetje visueel maken van boeken. En hier kun je mee gooien en dan gaat het niet stuk. Hoe werkt het? Ja. Nou, ik heb een viltnaald. En eigenlijk gewoon een stukje schuimrubber. En daar leg ik mijn kleed op. En dan maak ik eerst een onderlaag van wit schapenwol. Dat het een beetje vol lijkt. En dan ga ik erop schilderen eigenlijk. Het is eigenlijk schilderen met wol. Zelfs mijn poppen hebben altijd een vriendelijke uitstraling. Dat klopt, ja. Ik denk dat ik niet anders kan. Ik moet misschien eens proberen om een chagrijnige man te maken of een vrouw. Maar eigenlijk zijn ze altijd vriendelijk. Ik ben meestal wel vrolijk, ja. Ja, ik ben niet... Ja, ik kan wel chagrijnig zijn, maar... Nee, ik ben meestal wel vrolijk. Ik ben wel goed lachs. Ik heb ook in de zorg gewerkt, hè, met verstandelijk beperkt. En dat scheelt ook. Dan moet je ook altijd je moet geduldig zijn, maar je moet ook met humor werken. Want dan maak je voor jezelf het leuk, maar ook voor de ander. En het hoeft niet, ik doe het alleen maar als ik het leuk vind. Het is heel makkelijk met schapenwol, je kunt het allemaal zo weer aftrekken. En dan kun je het overnieuw doen. Maar als ik eenmaal begin, dan kan ik meestal niet meer ophouden. Dan vind ik het zo leuk. Dan denk ik, oh, hoe zou dat worden? En dan ben ik bezig en dan denk ik, oh, dan doe ik dat nog even en dat nog even. Heerlijk.